De officiële opening van het museum aan het Vrijthof. Zometeen in het bijzijn van professor, meester Pieter van Vollenhoven. Het begint aardig vol te lopen. We zijn heel erg verheugd dat we hem vandaag mogen ontvangen voor onze officiële opening. Die vanavond zal worden afgesloten met een bijzonder theaterspektakel op het Vrijthof. Dat zou mooi zijn. Als verbannene van Maastricht, als nazaat van de kapitein van Kuppelik, ze schokt zelfs als familielid, verkeer ik vandaag in de heugelijke omstandigheid je mede te delen dat het Hare Majesteit, de koningin, heeft behaagd jou te verheffen en op te nemen in de gelederen van de officieren in de orde van Oranje Nassau. Ja. Middag is het al. Heel mooi dat het is, hè? Welkom in de steun. Ja, goed u ja. Ja, dat moet ik nog even weer. Ja, 6 september. Kijk je mij verkeerd natuurlijk. Ja, gaat goed. Even draaien. Ja, oké. We hebben bij dat eerste bezoek en zo'n 25 jaar later nog een keer uw woning mooi verbouwd. Wie lang het door? Wat die in de gaten hebben, dat ze geen kunnen meer. Volgens mij hebben ze dat door, ja? Wat moet Maastricht doen om aantrekkelijk te blijven voor bezoekers en toekomstige bewoners? Met andere woorden, om een gastvrije stad te blijven. Om dat te doen moeten we volgens mij met dit soort evenementen doorgaan, waarbij vooral die samenhorigheid
het grootste rol speelt dat oud en jong, autochtoon en allochtoon, alle nationaliteiten bij dit soort festiviteiten bij elkaar zijn. Hier zijn ook minimaal 3000 man bij elkaar die met elkaar vieren dat wij van de stad Maastricht houden.